Sneeuwwitje en de zeven dwergen. Toen Sneeuwwitjes moeder was doodgegaan, riep haar vader de koning heel ontdaan. Wat oervervelend is dat nou. Waar vind ik zo gauw een andere vrouw? Bij koningen gaat dat anders toe, dat geeft altijd een hoop gedoe. Hij schreef en zette erin, gevraagd met spoed een koningin. 10.000 meisjes wel geteld, hebben zich daarvoor aangemeld. De koning zei met een vette lach, als ik ze stuk voor stuk proberen mag. Maar uiteindelijk koos hij als bruid ene juffrouw Fluitenkruid. Ze bracht mee naar het paleis een spiegel in een koperen lijst. Een toverspiegel naar ze beweerde, waarmee ze zich eindeloos amuseerde, omdat hij op elke vraag die je stelde, altijd het goede antwoord vertelde. Luidde bijvoorbeeld iemands vraag, spiegel, wat eten we vandaag? Dan antwoordde hij in een wip, friet met appelmoes en kip. De koningin dat stomstuk vreten, wel elke dag hetzelfde weten. Spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de schoonste in het land? En dan zei de spiegel elke keer, mevrouw, u bent de schoonste weer. Aan u komt toe de erepalm, u bent het neusje van de zalm. 10 jaar lang, het is te gek, herhaalde zich dit saaie gesprek. Tot op een dag de spiegel zei, majesteit, vergeeft u mij dat ik u melden moet dat nu Sneeuwwitje schoner is dan u. Een furie werd de koningin en krijschte woest, ik maak haar in. Ik kook haar levend in de snert en eet haar lever voor het dessert. Ze riep de jager naar het paleis en gilde, jager, luister eens, neem die sloerie mee naar het woud en maak me daar dat mormel koud. Hak haar ribbenkast in twee en breng van mij haar hartje mee. Daar sleurde hij het arme ding mee het bos in de schemering. Sneeuwwitje vreesde danig dat haar laatste uur geslagen had. De jager had het mes al geheven. Ach, jager, riep ze, spaar mijn leven. En ze keek hem zo liefsmekend aan dat jagers hart was aangedaan. Hij zei, oké, en liet haar los. Ze rende als een haas uit het bos. Even later ging de jager langs bij een naburig slager. Daar kocht de slimmert een driekwart biefstuk en een runderhart. De jager zei ferm, majesteit, dat nare kind dat bent u kwijt. Ze is echt zo dood als een pier en een bewijs dat heb ik hier. Bravo, bravo, zei ze tevreden. Ze heeft toch hoop ik wel veel geleden. En toen, het wordt wel een vies verhaal hoor, at ze het vlees op. Helemaal. Ze hakt het hopelijk goed fijn, want hart kan taai als schoenleer zijn. Maar hoe is het met Sneeuwwitje gegaan? Wat heeft zij intussen gedaan? Dankzij haar mooie gezichtje had ze een lift gekregen naar de stad. Ze vond er al gauw een betrekking als juffrouw in de huishouding bij 7 ex-jockeys die in het verleden in paardenraces hadden gereden. Die 7 grappige kleine ventjes hadden jammer genoeg nooit centjes, want hoe aardig ze ook waren, de dwergen hadden hun bezwaren. Elke cent die ze op konden brengen, vergokten ze op de paardenrennen. En als ze verloren hadden, moet je weten, hadden ze geen klap te eten. Toen zei Sneeuwwitje op een keer, van nu af aan geen wedden meer, tot ik het zeg. Ik heb vannacht een reuzegoed idee bedacht. Diezelfde dag ging ze op reis en kwam laat aan bij het paleis. In het hols van de nacht glipte ze stilletjes langs de wacht. De koning toefde in zijn kluis en telde al zijn centen. De koningin zat in het achterhuis en had haar reis met krenten. En de bedienden sliepen al sindsdien, dus niemand heeft haar daar gezien. Ze sloop naar de koninklijke hal, waar zij de toverspiegel stal. Zodra ze thuis kwam, hing ze blij de spiegel aan de muur en zei tegen de hoofdwerg dat hij nou kon vragen wat hij weten wou. Hij zei, o spiegeltje aan de wand, wij zijn het blutst in het hele land. Dus zeg ons dit om te beginnen, welk paard gaat morgen winnen? De spiegel sprak, als ik u was heren, zou ik het eens met kwikzilver S proberen. De dwergen dansten om haar heen en zoemden Sneeuwwitje van top tot teen. Toen renden ze weg om te gaan zorgen voor geld om mee te wedden morgen. Ze verkochten hun auto en onbekommerd brachten ze alles aan de lommerd. Ze bietsten en bedelden bij iedereen, vroegen Jan en Alleman geld te leen. Een aardig centje hadden ze te danken aan de Nederlandse onderstandsbanken.
Ze gingen naar Duinlucht en zetten daar al het geld op het winnende paard. Vanaf die dag bleven ze winnen. Het geld, dat stroomde bij hen binnen. Sneeuwwitje en de dwergen deelden gelijk en ze werden allemaal stinkend rijk. En zo zie je maar weer, niemand vindt gokken een schande als je maar wint. Jacob en de bonenstaak. We zijn blut, zei Jacobs moe. Zoek gauw een koper voor onze koe. Zeg dat zij zo gezond is als een vis en voor 1000 piek nog een koopje is. En denk erom dat voor je houdt hoe krakkemikkig ze is en hoe oud. Met de koe is Jacob op weg gegaan. En hij kwam terug zeer zelfvoldaan en zei: O mama, raad eens wat ik voor ons koetje heb gehad. Ik weet niet meer hoe het is gegaan, maar ik heb een prima ruil gedaan. Ja, ja, dat zal wel, zei zijn moeder. Het is vast te weinig, jij stom loeder. 1 miserig bontje toonde hij. Zijn moeder werd paars van razernij. Ze krijste en stampvoette van drift. Ben jij nou helemaal geschift? Heb jij misselijk wangedrocht die koe voor 1 zo'n boon verkocht? Ze smeet de boon onder gescheld naar buiten op de vuilnisbelt. Ze haalde diep adem, greep Jacob vast en sleurde hem naar de schoonmaakkast. Daar sloeg ze hem een vol uur lang met een stalen stofzuigerslang. 'S avonds 9:15 ging buiten dat kleine boontje aan het spruiten. En 's morgens was zo tegen 10 de hele top niet meer te zien. Jacob schreeuwde: Moe, geef toe, dat is toch beter dan die koe? O ja, we zijn die bonen dan, riep zij. Niet eentje hangt eraan. Die stomme staak is kaal als wat. Nee, nee, riep Jacob. Zie je dat? Daarboven, hoog tussen het hout, is elk blad van zuiver goud. En heus, hij had gelijk, waarachtig. Wat glinsterde daarboven prachtig een glanzend gouden bladerdak. Verrukt wreef ze haar handen en sprak: Nooit zag ik zoiets onwijs dols. Ik verkoop de eend en neem rols. Vooruit jij, sta daar niet zo maf. Klim snel omhoog en pluk ze af. Dat was wel echt naar Jacobs zin. Hij klauterde rap de bonenstaak in. Al hoger en hoger klom hij op. Hij was al bijna bij de top toen plotseling, wat hoorde hij daar? Die arme Jacob schrok zich naar. Bulderend vlak boven hem klonk een diepe, zware stem. Een stem die brulde: Snif, snuif, snees, ik ruik hem mensenvlees. Bevend over al zijn leden roetste Jacob weer naar beneden. Hij hijgde: Mam, je moet me geloven, er zit iets heel erg engs daarboven. Ik zag het zelf, een grote reus met een scherpe, slimme neus. Een slimme neus, zei moeder toen. Laat me niet gesommen, oen. Heus met die neus, mam, rook hij mij. Hij rook mensenvlees, zei hij. Verbaas me niks, zei moeder. Echt, ik heb jou avond en avond gezegd dat je in bad moest omdat jij zo stonk. Maar luisterde, ho maar, soms kon ik je bloedeigen moeder op warme dagen die gore stank van je niet meer verdragen. Jacob zei nijdig als een spin: Als jij zo schoon bent, klim jij er dan in. De moeder riep: Verdomd nog aan toe, ik denk echt dat ik het zelf maar doe. Ze sjorde haar rok op tot boven de knie en klom de boom in van je hup 2, 3. Jacob was heel benieuwd of de reus zijn moeder zou ruiken met die neus. Hij wachtte gespannen of hij ze hoorde, die angstaanjagende reuzenwoorden. Toen klonk in de bonenstaak een heel afgrijzelijk gekraak en de zware stem van de reus die zei: Dat was een lekker hapje voor mij, al zaten er toch naar mijn zin wel erg veel botjes in. Grote grutte, riep Jacob geschokt, hij heeft mijn moeder opgeslokt. De jongen staarde vol verlangen naar de boom met goud behangen. Zachtjes mompelde hij: Jasses, nu zal ik mij wel moeten wassen. Als ik ongeroken en ongezien die boom in wil, dan is misschien een bad wel mijn enige mogelijkheid. Hij rende naar binnen en boende vol vlijt zich schoon van achteren naar voren. Zijn voeten, zijn haren en achter zijn oren. Hij snoot zijn neus en poetste zijn tanden en knipte de nagels van voeten en handen. Toen klom hij smetteloos, reukloos schoon naar boven in de reuzenboom. Daar zat de bolle reus te suffen, te knikkenbollen en te snuffen. Hij mompelde van snif, snuif, snal, ik ruik niemendal. Toen de reus was ingeslapen, is Jacob gaan rukken en plukken en rapen. Zo'n massa bladgoud vond hij er.
Hij was al dadelijk miljonair. Een bad, zei hij. Daar heb je wat aan. Dat doe ik elke dag voortaan. Roodkapje en de wolf. Op een der eerste lentedagen voelde Wolf de honger knagen. Dus klopte hij bij grootmoe aan. Ze deed open, zag hem staan, met scherpe tanden, valse lach. Hij gromde grijnzend, goedendag. De arme grootmoe schrok zich naar. Straks eet hij mij op met huid en haar. Ze sloeg de spijker op zijn kop, want hij vrat haar in één hap op. Maar grootmoeder was taai en schriel. Hetgeen de wolf maar slecht beviel. Ze is te weinig, klaagde hij. Dat is toch geen heel maal voor mij? Na zo'n schriel scharminkel moet je als wolf minstens nog een toetje. Terwijl hij heel bozaardig lachte, zei hij. Ik denk dat ik zal wachten tot Roodkapje, het malse jong ding, terugkomt van haar wandeling. Grootmoes kleren, moet je weten, die had hij natuurlijk niet opgegeten. Heeft hij opgeraapt en aangetrokken. Haar jas, haar muts en ook haar sokken. Hij kamde en krulde zelfs zijn haar. In grootmoes stoel zat Wolf toen klaar. Het kleine meisje kwam al gauw en vroeg aan Wolf, traditiegetrouw. O, grootmoe, wat heb je grote oren? Dan kan ik je beter horen. Wat een grote ogen, zei ze zoet. Dan kan ik beter zien wat je doet, zei Wolf, terwijl hij naar haar staarde en watertanden en likkerbaarde. Na dat karkas vol bot en haar, dacht hij, smaakt zij als kaviaar. Maar Roodkapje knipoogde en zei, oh, wat een mooie bontjas heb jij. Fout, riep de wolf haar nijdig toe. Wat heb je grote tanden, grootmoe? Dat moet je zeggen, ezelskop. Nou ja, dan eet ik je zomaar op. Het kind lacht en trekt in een wipje een revolver uit haar slipje. Ze richt hem op het grote beest en bang, bang, die is er geweest. Een week of wat later, ik weet het nog goed, heb ik in het bos Roodkapje ontmoet. Ik kende haar bijna niet, dat snap je, zo zonder cape en zonder Roodkapje. Hallo, riep ze vrolijk, zie je wel, mijn prachtige bontjas van wolvenvel? Drie biggetjes. Het dier dat ik het leukste vind is de big, dat varkenskind. Biggen zijn snugger, biggen zijn kien, edel en deftig. Alhoewel, je zult zien, soms als uitzondering op de regel, kom je een oliedom biggetje tegen. Wat zou je zeggen als je op een dag een strooien biggenhuizen zag? De wolf die zo'n huis zag staan, likte zijn lippen. Die big gaat eraan. Biggetje big, doe eens open en vlug. Nee, voor geen goud riep biggetje terug. Dan zal ik stormen en razen en je huisje omblazen. Het biggetje bibberde en bad, maar daar blies de wolf zijn huisje plat. Aha, riep hij, varkenskluif en spek, dat is allemaal lang niet gek. Hij schrokte hem op met grote haast en bewaarde het staartje voor het laatst. Een tikje opgezwollen liep wolf door. En wat kwam hij tegen? Ja hoor, een biggenhuisje wankel en wrak en dit keer gemaakt van teen en takken. Biggetje big, doe eens open en vlug. Nee, voor geen goud riep biggetje terug. Dan zal ik stormen en razen en je huisje omblazen. Oké, zei de wolf, daar gaat hij dan. En blies zo hard als een wolf maar kan. Het biggetje gilde, heb meelij. Je buik is al vol, er kan toch niks meer bij. We kunnen er toch over praten, riep hij. Dat zou je wel willen, makker, zei de wolf en verslond de stakker. Twee malse varkentjes, riep de rover. En nog heb ik een plaatsje over. Hij wreef zijn uitpuilende maag en zei, ik eet nu eenmaal graag. Toen sloop hij stilletjes als een muis al naar het derde biggenhuis. Daar was ook een biggetje dat ontzettend in de piepzak zat. Maar nu liep het heel anders, want deze big was slim en bij de hand. Voor hem geen stro en ook geen hout. Hij had zijn huis van steen gebouwd. Mij krijg je niet, riep big kordaat. Ik blaas je plat, brulde de wolf kwaad. O ja, dan heb jij, ouwe jongen, wel een paar supersterke longen. En wat de wolf ook blies en blies, het was heus allemaal voor niets. Nou ja, dan blaas ik je niet om, maar op, zei de wolf met woest gegrom. Vannacht, als je geen barst meer ziet, blaas ik je op met dynamiet.
Jij schoft, riep Big. Doe je dat echt? Dan ben je toch afschuwelijk slecht. En toen heeft hij geschrokken en ontsteld meteen Roodkapje opgebeld. Hallo, riep zij. Wie is dat? O, Big, ben jij het? Is er wat? Big riep, o, help me, juffrouw Kapje. O, alsjeblieft, het is geen grapje. Natuurlijk, zei ze levendig. Wat is er dan? Een wolf, riep Big. Wilt u me helpen? Ik hoorde dat u meer met wolven te doen hebt gehad. O, bovenste beste Big, riep zij. Dat is mijn liefste liefhebberij. Ik was er net mijn haar alleen, maar als het droog is, kom ik meteen. Iets later kwam ze fraai gekapt, door de bossen aangestapt. Daar stond Wolf voorovergebogen met zijn gele gloeiende ogen, laag bij de grond, klaar voor de sprong, terwijl de kwijl droop van zijn tong. Weer trekt het meisje in een wipje de revolver uit haar slipje en schiet de wolf, ongelogen, precies tussen zijn gele ogen. Big, die toekeek van achter de ruit, juichte bravo en rende naar buiten. O Biggetje, je weet dat je op moet passen voor dames uit de hoogste klasse. Niet alleen loopt Roodkapje nu rond met twee jassen van wolvenbond, ook draagt ze vaak, het spijt me zeer, een weekendtas van varkensleer. Goudhaartje en de drie beren. Dit beroemde sprookje, nou je zult horen, is ongeschikt voor kinderoren. Ik begrijp echt die ouders niet. Iedereen ziet toch dat die Griet een rotkind is. Een delinquent. Een heel misdadig element. Als het aan mij lag, zat dat Gaius al lang en breed in de Bijlmerbaaiers. Hoe zou jij je voelen als je voor het ontbijt een zalig maaltje had bereid? Van heerlijke hete havermoutpap en thee en sinaasappelsap. Ook staan op tafel, oh zo netjes, tussen de jam en de kadetjes, een bord voor jou. Eén voor meneer en eentje voor de kleine beer. Oei, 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 roept vader loeiend. Wat is die pap ontzettend gloeiend. Die moet nog afkoelen, dus kom, we gaan eerst maar een eindje om. Want zo'n ochtendwandeling is heus een heel uitmuntend ding. Het geeft je een gezonde trek en voor de stoelgang ook niet gek. Geen verstandige vrouw zou proberen tegen zo'n goed idee te protesteren. Zeker niet 's morgens, want zo uit hun nest zijn mannen zelden op hun best. En dan zet je nog geen stap op straat of Goudhaartje, die trut, begaat haar eerste misdaad. Het nare kind sluipt ongevraagd je huisje in. Ze kijkt er rond en ziet voldaan de komme pap op tafel staan. Ze grijpt een lepel en ongezeten begint ze gulzig pap te eten. Ik vraag je nogmaals, hoe zou jij het vinden als je een goed ontbijt gemaakt had en zo'n kattenkop brak bij je in en vrat het op? Maar wacht, dat is nog het ergste niet. Wat nu komt, doet nog meer verdriet. Als goede huisvrouw heb je allicht je huis met liefde ingericht en volgezet met leuke prullen en wat antieke dure spullen. Misschien heb jij voor die commode wel zelfs op een veiling geld geboden. Maar je allergrootste schat is een kinderstoeltje dat heel antiek en kostbaar is, afkomstig uit een erfenis. Maar Goudhaartje heeft daar scheid aan, geeft niks om antiquiteiten. Kan haar wat schelen wat er stond? Daar laat zij fluks haar dikke kont op dat frêle stoertje neer. Krak! Verbrijzeld in één keer. Een aardig meisje had gezegd. Het jeetje wat naar, het spijt me echt. Goudhaartje niet. Met veel gevloek trapt ze de resten in een hoek. Daarbij zegt ze een heel vies woord dat jij gelukkig nooit hebt gehoord. Ik schrijf het niet op. Zou niet lukken. Geen drukker zou het durven drukken. Smeert ze hem nu, dat stuk verdriet? Had je gedacht, Goudhaartje niet. Nee hoor, helaas, het spijt me zeer. Ze is nog niet klaar, er komt nog meer. Ze is moe, ze gaat de bedden testen. Welke van de drie vindt zij het beste? Is dit het zachtste bed misschien? Oh, weer een ramp, dat zul je zien. Wie een beetje goed is opgevoed, weet dat er dingen zijn die je niet doet. Zoals met schoenen aan in bed. Nou, denk niet dat Goudhaartje daarop let. Haar vieze schoenen zitten vol smeer, modder, kauwgum, stof en teer. Erger nog, onder de zool van een schoen zit iets wat een hond in de goot pleegt te doen. Ik vraag jou opnieuw.
Hoe lijkt het je om op jouw eigen schone bedje de smeerboel te vinden die die griet op de berenbedden achterliet? In het sprookje, zoals dat altijd wordt verteld, staat niets over schoenen uitdoen vermeld. Vol met misdaden is dit verhaal. We gaan ze na, ten tweede maal. De eerste misdaad die zij beging is huisvredebreuk met insluiping. Bij misdaad 2 is een fout diefstal van een bordje havermout. Misdaad 3, zegt de aanklager koel, vernieling van een kostbare stoel. Haar vierde daad is ook verkeerd, schone lakens vol troep gesmeerd. Elke rechter gaf die meid minstens 10 jaar dwangarbeid. Maar in het sprookje krijgt zij geen straf. Daar komt ze er al te goed van af. De kinderen roepen stuk voor stuk, hiep, hiep, hoera, wat een geluk dat Goudhaartjes geschiedenis nog zo goed afgelopen is. Ik zou haar liever onverwacht en gruwelijk hebben omgebracht. O, pap, roept het beertje, wat een pech. Kijk, al mijn havermout is weg. Boven, zegt vader, vind je het. Daar ligt je havermout op bed. In de maag van een juffrouw, moet je weten. Die zul je er dus bij op moeten eten. Assepoester. Je denkt misschien, dat ken ik al, maar dat is heus niet het geval. Het echte verhaal van Assepoester is heel wat bloederiger en woester. Men heeft er vroeger wat slaps van gebrouwen om zoete kindertjes zoet te houden. Het begin zit er evenwel niet zo ver naast. De stiefzussels hadden zich weggehaast in de donkere nacht naar het koninklijk bal. Prachtig gekleed met juwelen en al nadat ze Assepoester onverdroten in een kelder hadden opgesloten. Waar ratten met hongerige magen aan haar tenen begonnen te knagen. Ze brilde, help, laat me eruit! Haar petemoei hoorde het zielige geluid en badend in een zee van licht verscheen ze voor Assepoes gezicht. Is er iets, kindje? Riep ze aanmiddag. Dat zie je toch wel, riep Assepoes vinnig. Ze sloeg op de deur uit alle macht en riep, ik wil ook naar het bal vannacht. Een disco in het koningshuis en zij zijn erheen en ik zit thuis. Ik wil een koets en mooie kleren, kettingen en pauwenveren en glazen muiltjes, 2 daarvan, en een rachdunne pentian. En als ik er opgetut heen kan gaan, dan kijkt de prins geen ander aan. Petemoei zei, goed, erop af. En zwaaide met haar toverstaf. En 1, 2, 3, daar was ze al, Assepoester op het bal. De zusters zagen Groen van Nijd haar dansen met zijn majesteit. Ze hield de koninklijke held muurvast tegen zich aangekneld. Ze perste hem tegen haar japon, tot er geen pap meer zeggen kon. De klok sloeg 12, ze riep, gos, ik ga, anders ben ik te klos. De prins riep, hé, wat krijgen we nou? En greep haar stevig bij haar mouw, ze riep, laat los. Toen liet ze rot, daar scheurde haar hele jurk kapot. De trap af in haar ondergoed, o jee, een muil viel van haar voet. De prins erheen en greep hem vast en drukte zijn lippen tegen het glas. Wie dit muiltje past, zo riep hij uit, die wordt morgen al mijn bruid. Ik doorzoek de stad van poort tot poort, tot ik het kindje heb opgespoord. Hij zette het muiltje op een krat. Niet zo bijzelslim was dat. Want een der zusters merkte het op. Die dikke met die puisterkop. Ze sloop erheen, pikte het mee en spoelde het door de wc. Daarna zette ze kalm als wat haar eigen muiltje op de krat. Aha, je voelt het wel, mijn kind. Het gaat Assepoester niet voor het. De volgende dag ging de prins op pad en klopte aan bij elk huis in de stad. Daar hoopte menige jonge vrouw dat haar het muiltje passen zou. De muil was lang en heel erg breed en uitgetrapt en volgezweet. Een gewone voet verdwaalde daarin en tjee, wat stonk dat ding van binnen. Iedereen paste, straat na straat, maar niemand had de goede maat. Toen kwamen de stiefzusters aangesteld. 1 paste de muil, de prins ontsteld deinsde terug. Maar zij riep blij, nu zul je wel moeten trouwen met mij. De prins was totaal van zijn stuk gebracht. Wegwezen hier, mompelde hij zacht. Beloofd is beloofd. Ik ben je bruid, daar kom je niet zomaar onderuit. Hak af die kop, riep de prins tot zijn staf. En meteen sloegen ze haar hoofd eraf. De prins vond het een reuze mop en zei, wat knapt ze daarvan op. Toen kwam de tweede zuster en zei, hier met je muil, de beurt is aan mij. Dit is je beurt, zei de prins onvervaard en zwaaide met zijn grote zwaard. Daar sloeg haar hoofd tegen de grond, stuiterde even en rolde wat rond. Achter stond Assepoes piepers te schillen en hoorde met schrik al dat bonken en grillen, hoofdige stuiter en gevloek. Ze stak haar eigen hoofd om de hoek.
Wat is hier aan de hand? Vroeg Assepoes. Hou je naar buiten, riep de prins woest. De arme Assepoes stond paf. Mijn prins, dacht ze, hakt hoofden af. Hoe kan ik trouwen met de man die zo'n hobby hebben kan? De prins riep, wie is die totebel? De kop eraf en een beetje snel. Maar net op dat moment verscheen Peterboei, weer met veel licht om zich heen. Ze zwaaide haar stafje en zei, Assepoes, doe jij maar fijne wensje hoor, snoes. Wat je ook wenst, is geen bezwaar, ik krijg het gegarandeerd voor elkaar. Ik ben bang, zei Assepoes bedroefd, dat die hele mens van me hoeft. Dat luxe gedoe, dat was verkeerd, ik heb een lesje wel geleerd. Ik wil nog alleen een aardige man. En die zijn dun gezaaid, dus ik hoop dat het kan. Het duurde maar even wel beschouwd, of ze was met een schat van een man getrouwd. Een pottenbakker van zijn vak, die zelden of nooit een potje brak. Ze waren nooit treurig, ze waren nooit nukkig, en ze leefden nog heel lang en erg gelukkig.